Valentijns Cup. En die waren eerst door een andere vereniging georganiseerd. En inmiddels de 15e editie en die organiseren als Gym Academy Dokkum. En hoe kan het dat dit zo populair is? Ja, gewoon een acrosport is gewoon in de tijden dat gewoon ging groeien. En nou ja, deze wedstrijd is eigenlijk altijd rond Valentijnsdag, vandaar de Valentijns Cup, dus in februari. En eigenlijk alle verenigingen hier in Noord-Nederland, ja, die doen hier al mee. Voor de leken onder u die net helemaal weten wat acro gym precies is, wat is het eigenlijk? Nou, het is een hele mooie sport. Die is bij Sint-Waan, treien of fjouweren doest, in teams. En ja, dat doet eigenlijk een doens en daartussen doet individuele elementen, als een ratslag, flikvlak. En dat doet kunstjes met Sint-Waan. Dus we zijn omhoog gegooid, of statische elementen, een handstand treien kon. Alle niveaus van instap en topsport komen meedoen aan de cup. Er doen zowat 1000 sporters uit heel Nederland mee. Om zoveel mensen te jureren liep het dan een pittige opgifte. Dat is hartstikke lastig. Ja, ik zit hier voor het artistieke gedeelte. En nou, dat is meer de sfeer en de flow in de oefening. Maar mijn collega's die zitten voor het technische gedeelte. Nou, dat liep het haast Chinees wat ze ervan uitzien. Dat is hele orenkoek. De sport liep het dus aardig populair. Maar wat is nou eens het echte acro-gevoel? Team, samen. Ja. Ook over vertrouwen, echt heel belangrijk. En de sfeer in het team. Gezelligheid. Ja, turnen doet echt alleenig en dit doet altijd met Sint-Waan of treien. Voor mij is het vooral de pakjes, de glitters, de knotten in het hier, de make-up. En ja, die meiden die jouwen dus als sfeer doen. Bij Sint-Treien of soms bij Sint-Waan. Dat is voor mij het acro-gevoel. Ja, het is natuurlijk een teamsport. Het is geweldig om met z'n allen samen te werken en de liedste omhoog te tillen. Dat is fantastisch. En hoeveel tier ben je kwijt om een train? Nou, we trainen 2 keer in de week en dan doen we 2 keer 2 uren. Dus we binnen 4 uur verder, ja. En hoe is het gang? Ja, echt heel goed. Je hoeft maar één oefening te draaien, maar het gaat echt super. Ja. Had je al een idee van als hoeveelste die hem eindigen binnen? Of? Nou, het is wel spannend. Als je tegenstanders ben ik super goed. Dus ik weet het nog net helemaal. Maar die twijfel die achteraf net nodig. De vrouwen waren namelijk eerst in haar categorie.